zien. We hadden pret voor tien. Leven de Zeppelin. Ja. Goedemorgen iedereen. We hebben vandaag weer een verhaaltje voor jullie om voor te lezen. Held op sokken. Er woonde eens een ridder in een middeleeuws kasteel. Hij had geen baard. Die baard was blijven steken in zijn keel. Nu hadden in de middeleeuwen alle ridders baarden. Die hoorden ze te hebben, net als harnassen en zwaarden. Dus iedereen in het kasteel was even zwaar behaard. Alleen die ene ridder niet, die ridder zonder baard. De ridders met de baarden gingen elke dag uitrijden, op zoek naar een prinses om uit een toren te bevrijden. Of naar een groepje ridders uit een vreemd vijandig land, met vlechtjes in hun baarden en met zwaarden in hun hand. Of naar een lelijk monster dat het bos onveilig maakte, een draak met 7 koppen die oranje vlammen braakte. De ridder met de bruine baard won altijd elk toernooi. Dus elke jonkvrouw in het land vond bruine baarden mooi. De ridder met de blonde baard hield niet van vreemde ridders. Hij joeg ze weg, met paard en al. Ook had hij heel veel aanbidders. De ridder met de grijze baard van wel een meter lang was dapper en doortastend en voor bijna niemand bang. De ridder met de rode baard was goed in draken doden, dus rode baarden waren toen ontzettend in de mode. De ridder met de zwarte baard was sterk en vocht voor 2. En de ridder zonder baarden dan? Die telden dus niet mee. Ze waren goed om bloed van dode draken op te dweilen, om harnassen te poetsen en om zwaarden bij te veilen, om stallen uit te mesten met gewone kleren aan, om aardappels te schillen en op paarden te beslaan. Om worteltjes te kweken en tomaten en komkommers. Ze hadden zelf geen paarden en er waren nog geen brommers. Ze moesten al lopend, alles lopend doen. Ze hadden zelfs geen fiets en ook geen laarzen. Geitenwollen sokken, verder niets. Dus onze ridder zonder baard wist weinig over draken. Hij had alleen geleerd hoe hij gehakt van ze moest maken. Hij draaide mooie balletjes voor elke ridder 2 met worteltjes en bruine jus en aardappelpuree. En toen kwam er op een dag een schone jonkvrouw eten. Ze had de hele middag in de ridderzaal gezeten en heldendaden aangehoord. Wel 6, wel 8, wel 10. En ze kon geen held meer horen en ze kon geen paard meer zien. Om 7:15 gingen ze aan tafel met z'n allen. Ze aten soep en friet en zelfgedraaide drakenballen. Met verse peterselie en een scheutje drakenbloed. De jonkvrouw at er 6 en riep verrukt, wat smaakt dat goed. De ridder met de rode baard zei smachtend van verlangen, ik wil niet onbescheiden zijn, maar ik heb hem gevangen. De ridder met de grijze baard zei, zeker dat is waar, maar ik heb hem ontdekt en uit zijn hol gelokt, vandaar. De blond bebaarde ridder riep, als ik niet was gekomen, dan hadden vreemde ridders hem natuurlijk meegenomen. De zwart bebaarde ridder keek hem aan en sprak gekweld, maar ik heb hem naar huis gesleept, dus ik ben hier de held.
Zo ruzieden ze door, tot aan het ijs met warme pruimen. De ridder zonder baard begon de tafel af te ruimen. De borden en de schalen en het zilveren bestek. De jonkvrouw nam een slokje wijn en zei, toch is het gek. Jij hebt de draak ontdekt, nietwaar, en uit zijn hol gedreven. En jij hebt hem gevangen met gevaar voor eigen leven. Jij hebt hem hier naartoe gesleept en jij hebt hem bewaakt. Maar wie heeft er nu eigenlijk gehakt van hem gemaakt? De ridders zeiden niets. Ze staarden stil naar hun servetten. De ridder zonder paard was in de keuken, koffie aan het zetten. En toen hij die serveerde, met een krakeling erbij, toen keken alle ridders op en zeiden zachtjes, hey! Heel even bleef het stil, heel stil. Toen sprak de jonkvrouw, heren, de echte held is hij, als u mij nu wilt excuseren. Het eten was verrukkelijk, bedankt, waar is mijn paard? Er hangen trouwens sliertjes vermicelli in uw baard. Dat was het eind van het diner en van de middeleeuwen. De jonkvrouw heette Carolina Kant-en-Klaar van Leeuwen. De ridder heette Roderick van Huls tot Aardenhout. En 7 weken later zijn ze met elkaar getrouwd. De baarden raakten uit, ze waren zelfs een tijd verboden, maar geitenwolle sokken bleven eeuwen in de mode. Tot de volgende dag! We konden alles zien, we hadden pret voor 10.